School was een ander verhaal. Op zijn Surinaams gezegd, een andere Tori. Ik gaf les in het zuidoostelijk deel van Amsterdam. Ja, ik vind de Bijlmer een beetje plat, toch? Dus zeg je het zo. En ik gaf les op een ZVBO. Kent u dat? Zwart voorbereidend beroepsonderwijs. En geloof me, die hele school was zwart. Echt waar. Ik had alleen maar Turken, Marokkanen, voormalig Joegoslaven. Oké, die zijn een beetje beige. Maar verder had ik Antillianen, Surinamers, Ghanese, Kaapverdianen, Somaliërs. Het leek wel de fucking Verenigde Naties in mijn klas. Geen enkel Nederlands kind. Maar ik dacht, nou ja, de rest heeft ook recht op een goede opleiding. Dus ik ben naar school gegaan. Ik heb mijn schouders eronder gezet. Ik zeg, kom maar Hendrik, kan het. Hij zegt, goedemorgen jongens en meisjes. Ik ben jullie nieuwe leraar. Mijn naam is meneer Lasmi Balsing. Jullie hebben al 3 keer om die kanaam gelachen, is niet genoeg. Ik ben jullie nieuwe leraar. En ik wil graag even kennis met de hele klas maken. Ja? Oké. Edsel. Amen, meester. Jij bent Edsel. Oké, en waar kom jij vandaan? Amen, meester. Ik kom uit Curaçao. Meester, weet toch, die eiland waar die wind altijd blaast. Oké. En wat ga jij later worden? Amin, meester? Meester, met een hobby's goer? Ik weet 100% zeker. Ik ga later worden die eigenaar van Jaap Jum. Hoe bedoel je, Jaap Jum? Ai, meester Biden kon je nog, je weet het. Die meisjes daar zijn hoppie leuk en ze verdienen goede plaken voor jou, weet je. En soms mag je zo proberen, no? Zeg, oké hoor, jongen, jij komt nog ver, hoor. Succes. Regilio, hier zo. Jij komt uit Suriname, hè? Ja, meester, vers van de pers. Oké. Okay. Wat ga jij later worden? Meester, ik ga later vulkaan worden. Je bedoelt decaan, decaan, studentbegeleider, decaan. Nee, meester, vulkaan. Maar hoe dan? Meester, dan kan ik later gewoon de hele dag rustig zitten. Roken, roken, roken. Dan gaan die mensen naar me kijken, gaan ze zeggen, kijk, hij werkt, hij werkt, hij werkt. Is goed hoor. Ik hoop dat je visum lang blijft. Ahmed Wald. Jij bent Ahmed. Ja, wat? Ik wil alleen maar weten waar jij vandaan komt. Waar ik vandaan kom? Wat denk ik, meester? Hoge Chantchapelmeer of zo? Nee, ik kom uit Marokko. Wat? Is niet erg. Ik wil alleen weten wat jij later gaat worden. Wat ik ga worden, meester? Ik weet precies, meester. Ik ga later werken op markt.
op de markt. Maar dat is niet echt hoog gegrepen. Ach, nee, meester. Wat ik meester, hè? Godverdomme, meester. Dat meester, ik ga ergens werken op Albert Kuip of zo. Ach, nee, meester. Dat is een bimester. Nee, meester. Ik ga later werken op aandeelmarkt. Aandelenmarkt? Oh ja? Ja, meester. Weet u, want als die Dow Jones-index niet onder 7000 punten daalt en niet te veel invloed heeft op AIX-indexen, zo weet u, dan kan ik met mijn internationale aandelen en obligaties een mooie beleggingsfondsje beginnen later. Oké dan. Jij komt nog ver, goed zo. La toya. Hier zo. Jij bent La toya. Ja, meester. Oké. En waar kom jij vandaan? Ik, uit de hemel, meester. Mee te heffen. Hemel. En wat ga jij later worden? Meester, ik. Huh. Meester, ik ben niet zomaar zo of zo of zo. Meester, ik hou van mijn high society dingen en zo. Dus later ga ik VJ worden bij TMF. Of bij MTV of zo. Weet je, dan ga ik ook mooie platen voor die mensen op televisie draaien en zo. En ga al die mensen van me houden en zo. Dan ga ik een bekende Nederlandse worden en zo. Dan ga ik met een bekende Nederlander trouwen en zo. Weet u? Want dan heb ik er één. En dan kom ik ook een huis in Vinkeveen. VJ bij TMF. Ik zie je later al aankondigen de nieuwe CD-single van Britney Spears. I can get no satisfaction. De hele tv beslaat. Meester, doe nu leuk hoor. Zo, talk to the hand. Huh. Quincy, joh. Jij bent Quincy, ja meester. Oké. En waar kom jij vandaan? Ik, uit de Bijlmermeester, derde generatie. Oké. En wat ga jij later worden? Ik. Ik weet precies wat ik ga worden later, meester. Ik heb het helemaal al bekeken. Ik heb die hele tori al geloekoe. Ik ga later voetballer worden, weet u, net als Reiziger en Klavert en zo, weet u, want ik heb al die moves. Ziet u, en dan krijg ik misschien ook nog later een contract bij Nike of zo, weet u. En dan ga ik ook voetballen bij Barcelona of zo, dan ga ik ook doeken verdienen, hè. Veel doeken, die smatjes worden helemaal lauw, die meiden worden helemaal gek, meester, hè. Weet je, en misschien ga ik later ook in Oranje spelen. Quincy in Oranje. Quincy in Oranje. Dan ga je later ook voor die wedstrijd langs het veld staan. En uit volle borst meezingen. Wilhelmus van Nassau, waar ben ik van Duitse bloed? Duitse bloed. Jongen, kijk naar jezelf. Je bent zwarter dan je eigen schaduw.